Ja, in Azerooi hebben ze natuurlijk ook heel schoon voorgangers en voorzien hier de prinses van de nachtratjes. Vertel eens even, Wim Bussen. Ik ben prinses Nika de Eerste. En wie oud Bussen, hoe woont ze, wat zijn die hobby's? Ik ben 11, ik woon in Azerooi en mijn hobby's zijn voetballen en dansen. Voetballen en dansen. Dus ze voetballen in Azerooi of hoe dus ze voetballen? Ja, in Azerooi. En dansen bij de dansmarietjes zeker? Ja. Kei leuk. Meid, en had ze dit al echt aan zien komen van ik weer het dit jaar? Was het een wens? Ja, het was stiekem mijn wens. Vroeger wou ik dat ook al heel graag werden. Dus ik vond het heel schoon toen ik gevraagd werd. Ja, toen werden ze toen wel nog verrast, zeg maar, wie ze kwamen. Wie ging dat? Ja, ik wou naar boven lopen en ik zag, Wim mij vroeg, zag ik al naar binnen lopen. Dus Toen wist ze al van, toen wist ik, nu is het mijn moment. ja. Schoon. Zuster, prachtig goed. Wim heb ze biedig. Wim zijn die secundanten, zeg maar, adjudanten. Ik heb Mea en Jente, En wat zijn die van dich? mijn vriendinnen. En Wim is Mea, bist u Mea? Ja. En du bent ook een vriendin van hem. Bist je ook wel eens prinses geweest? Of, Ja. 40 jaar. Oh, dus toen weet wel wie ze hem zo ondersteunen om dat mee te maken. Ja. Is heel anders als adjudant natuurlijk om het mee te mogen maken. En dansen doet je ook? Ja, doen we alle drie samen. Alle drie samen dansen je bij de dansmarietjes van de nachtegalen. Schoon, en wie lang al? Ik heb geen idee. Al heel lang dus. Al heel lang. Ja. En wat vind je daar zo leuk aan? Ik vind het gewoon leuk dat iedereen nodig kijkt en dat ze zo met de meiden samen bus. Ja, zeker. Heb ze nog meer hobby's, boeten en dansen? Ik doe 3 sporten. Kijk eens aan, sportief. Wat deed ze nog meer? Voetbal en aerials. En doe? Ik doe dansen en paardrijden. Kijk, ja, inderdaad, schoon. Zeg, en heb ze ook een hele schone spreuk? Ja, hop, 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 gaas erop. Hey, dat gaan we 3 keer laten horen. Hey, de komt er. 1, 2, 3. Hop, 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 gaas erop. Hop, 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 gaas erop. Hop, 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 gaas erop. Ja, zeker. Nou, hele schone vastelavond voor dich alvast. Achter dich staan een paar schoon adjudanten. En volgens mij horen die bij een hele grote voorganger. En we gaan een beetje naar rechts, want toen was groot op de kluiten geschoven, zie ik. En dat noemen ze dan de jeugdprins van de nachtegalen, Wim Bussen. Ik ben Levi, prins Levi de Eerste. En wat is in het dagelijks leven? Hoe woont ze? Wie oud bent? Ik ben 16, ik woon in Azerooi en ik voetbal ook in Azerooi in de tweede. En prins werden, was dat in je droom? Om dat ooit eens te worden? Of ben je dat misschien ook al jeugdprins of bij de nachtratjes geweest? Ik ben er bij de nachtratjes 1 keer geweest. En toen heb ik eigenlijk, toen ik bij de zool had, kwam 2 jaar geroepen dat ik het niet wil worden. En toen kwamen ze toch, moest ik voelnisboete zitten. Serieus, ging zo het vragen. En toen vroeg prins Bas mij of ik prins wil worden. Oh, geweldig, en wat zag ze? Ja, ik zei meteen ja. Ja, toch? Ondanks dat ze gezegd hebben, dit ga ik nooit meer doen. Ja. Wat is er nu zo schoon aan? Ja, dat ze de dorp moest verantwoorden. Vertegenwoordigen. En ook en bij andere verenigingen dicht kunnen laten zijn. En haar feliciteren. En wem zijn die adjudanten? Want we hebben ze net al een beetje gezien daarachter. Wem zijn het? Ik heb Sam Piepers, Lars Vrezen en Raf Piepers bij mij. En wat zijn die van die? Dat zijn alle 3 goede vrienden. En ik zie al hoe dat hier van heet. Volgens mij smaakt het goed. Ja, de prins heeft hiervoor gekozen, dus we moesten het maar mee doen. Dan moesten ze het maar mee doen. Ja, hamburgers, dus de held van hamburger. Ja, van alles gaat denk ik. Ja, Alles gaat. En wie beleeft ze nu zo'n seizoen? ja dus eigenlijk een beetje de rol omgedraaid, want 2 jaar terug ben ik prins geweest en word hij mijn adjudant. Ja, dus schoon dat ze het samen kunnen doen natuurlijk. Dus, Dus ook toe, spreek zo'n ervaring. Doe het wie het geeft, het speel. ja, dus ja, ik vind het schoon dat er mij ook gevraagd natuurlijk. Dus, En wie ging dat? Wie werd het hier gevraagd? Nou, ik dezelfde dag dat Levi werd gevraagd voor prins. Toen, ik denk dat het een half uur later of zo wordt. Toen waren we 10 minuten toen waren we aan het opruimen. En toen waren 4-3 Raf, Levi en ik waren samen. Toen vroeg er ons al gelijk. En 4 dachten natuurlijk eerst dat het een grap wordt of zo. Want ja, zo vreugd wordt het eigenlijk al gevraagd. Maar dat was gewoon serieus. En ja, toen gingen we naar Sam en Raf zijn huis toe. En toen had er ook Sam gevraagd. Ja, zo. Dus voor dich was het een verrassing. Stingen ze ineens met z'n drieën voor de deur. ja, ik dacht ook dat het een grap was. We komen ze me nu vertellen in één keer. Dus dat was ook vroeg in het jaar. Ik dacht, nu al, dat is snel.
Ja, je moet je ook voorbereiden op al die hamburgers eten natuurlijk. Hè? Ik snap dat wel, toch? Wim bestoen dagelijks leven en wat zijn die hobby's? Ja, ik ben Raf, ik ben ook keeper bij Azerij. En ja, dan keep ik ook vaker bij Levi in het team. En, ja. En nu ze Levi zus rondrennen als prins, ligt zich dat ook wel in, schat? Nee, Nee, definitief niet. nee. Waarom niet? Ja, gewoon. Lijkt me gewoon niks. Had je dan dus prima? Ja, Ja, zo is dat prima. En die? Ja, mij liet het op zich wel gaat. Ben je jeugdprins geweest bij die nachtratjes? Ja, ja. Dan heb ze er ook al eens aan mogen proeven, dan weet ze wat het is. Ja, zeker. Ja, Levi, ook tegen willen we natuurlijk een heel schoon seizoen wensen bij de Nachtegalen. En we willen natuurlijk heel graag die spreuk horen, dus kom even dichterbij. Knal hem erin, zou ik zeggen. Als er maar eten is, als er maar eten is, als er maar... Geweldig, ja, vandaar die hamburgers, ik snap hem. Ja, en nu zijn we dan eindelijk aangekomen bij de grote voorganger van de Nachtegalen, Prins Bas I. Vertel aan de mensen die dich nog niet kennen, Wim Bussen. Ja, ik ben Prins Bas I in het dagelijks leven Bas Klerks. Ik ben 32 jaar. Ik werk als horecamanager bij La Place in Venray langs de snelweg. Ja, mijn hobby's zijn toneelspelen. Ik ben bij de toneelclub in Azerooy en bij de Bondje Avond op het Onderberg. En af en toe een buffetje cateren en allemaal van die dingen. Dus ik ga je ook wel van eten, zoals ze zus. Heerlijk, genieten van het leven natuurlijk. Bas, du bent bij de Nachtegalen al jaren actief, of niet? Ik zit inmiddels 9 jaar bij de Raad van 11 jaar. En daarvoor heb ik ook al de stadiums doorlopen, ook bij de nachtrijtjes en de Zolderrad de Prins geweest. Dus ik loop al het jaren met de Azerooy. Ja. En nu eindelijk dat schoon pak van de grote prins aan. Wie zit het pak? Wie bevalt hem? Ja, het pak zit dingig als gegoten. Het bevalt me heel goed, moet ik zeggen. Ik moest in het begin wel even een beetje winnen en alle aandacht en alle dingen eromheen. Maar nu we er een maand verder zijn, moet ik zeggen, ja, het bevalt me goed. Nu bevalt het goed, heerlijk. Dat zit wie goed. Ze zeggen altijd, zo'n pak geeft energie. Als ze meug is en nu duizt het weer aan, klopt dat? Kunnen ze dat bevestigen? Dat ken ik volledig beamen, ja. Heerlijk. Hoe kijkt het meeste naar uit wat nog gaat komen? Eigenlijk naar alles wel, maar zeker die 3 dagen. De recepties komen er dadelijk aan. Ik heb ook receptie op Vasteloven Zonnig. Ja, en we hebben dit jaar een primeur in Azerooy. Vertel. Ja, we gaan meedoen in de optocht van Remunje op carnavalsmaandag. Dus, Eindelijk. ja, dus dat vind ik wel echt fantastisch om met te mogen maken. Ik heb het 2 jaar geleden al met mogen maken als adjudant zijnde. Dus we gaan samen op de wagen met in de optocht in Remunje. Dat is echt genieten. Hè? En het is in maart, dus we hopen op heel goed weer. En dat die stad maar helemaal bomvol mag zijn. Ja, daar gaan we wel van uit. Als de zon schijnt, dan denk ik dat we heel blij mogen zijn. Wim zijn die adjudanten? Ik heb 3 adjudanten. 2 kosten er vandaag helaas niet bij zijn in verband met werk. Dat zijn Stephanie de Kok, de donderqueen van 2 jaar geleden. En ja, ik zeg altijd moet zien, maar het Ruud Meerts en Anne Ament. En wat zijn die van die? Mijn vriend, mijn beste vriend. Hè. We hebben het 2 jaar geleden samen gedaan. En daar is een ontzettend goede band ontstaan. En wie ze mij vroegen afgelopen jaar, sting voor mij direct voorop. Ik ga het met die 3 doen en anders niet. Heerlijk. Ja, want dat is vastelovend. Hè? Ik zeg altijd een feestje van groot tot klein, jong tot oud. En dat maakt de grootste vriendschappen. Ja, ja, en vastelovend is heel belangrijk, vier ze samen. Samen is niet alleen. En dan gaan we even de spreuk laten horen van Prins Bas I. Ja, mijn spreuk is, leef en lach de ganse nacht. Leef en lach de ganse nacht. Leef en lach de ganse nacht. Schone vastelovend. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond.